Ja, burgemeester, mooie gewoonte van u om de reizigers de stad in al zijn faciliteiten te laten kennismaken. Niet eerder meegemaakt. Maar in andere steden heeft een stadscommandant vaak niets waar hij fier over kan zijn als hij mij die opmerking toestaat. In deze stad trekken we allemaal aan hetzelfde zeil en hebben we allemaal dezelfde ambitie. Laten zien dat we een modern, efficiënt en eerlijk volk zijn. En ook voor de lunch moet ik u feliciteren. Grote porties. Geeft u alle dagen zulke banketten? Nee. Wij zijn zuinige mensen, maar ja, voor een bijzondere gast gaat u toch zitten. Dank u. Zeg, maar in het gasthuis waren bijna alle bedden leeg. Geen zieken. Ik kan dat perfect verklaren. Ja, als ze bij ons binnenkomen, hè, zijn ze bijna genezen. Dat is een kwestie van organisatie. Natuurlijk, van als ik het heft heb in handen genomen, loopt alles op wieltjes. En dat komt niet door de medicatie. Nee. Dat is de manier hoe dat wij met onze patiënten omgaan. Op een zorgzame, eerlijke manier. Met heel veel medeleven. Bij ons zijn ze geen nummer, meneer. Allee, proficiat. Nee. En hoe zit het met de sociale contacten? Kaartavonden bijvoorbeeld. Oh, nee. Hier is geen sprake van dat soort oppervlakkig virtue. Ik heb in heel mijn leven nog nooit een spel kaarten vast gehad. Ik weet zelfs niet hoe dat je ermee moet spelen. De leugenaar. Vorige week heb ik nog een elf van mijn brief. En die van mij ook, dat is pure cumul. Ja, mijn heren, zo'n avondje pokeren, dat is toch niet te versmaden? Ja. En houdt u nog mee iets anders bezig of zo? Geen tijd, hè? Nee, u begrijpt dat toch wel. Er zijn toch andere dingen, zoals lesvoorbereidingen, stages.